In het atelier van de kunstenaar kijken we mee bij een van de eerste fotoshoots. Ingrediënten, een model en 2 uit de kluiten gewassen bolussen. Zo, dat is 1. En dat gaat er heel mooi uitzien, zie ik al. Nou, ik heb niet direct een bepaald idee hoe het nieuwe Zeelse meisje eruit moet zien. Het is ook een onderzoek. En ik denk dat dat het heel interessant is om nu eindelijk eens een beeld te gaan brengen in deze tijd wie nu het nieuwe Zeelse meisje is die wij hier in Zeeland hebben, zeg maar. Heel cool. Nu een model met buitenproportionele bolussen. En dat is nog niet eens het gekste idee. Mensen sturen de meest wilde plannen in. Ja, een voorbeeld waar ik zelf nooit opgekomen was. Iemand in een complete surfoutfit met een surfboard op een Zeelse boerenknol. Was een idee wat aangeleverd werd. En ja, in klederdracht op een Harley Davidson, die gaan we de volgende keer in beeld brengen. Na het maken van een paar proefopnamen naar buiten, want daar is de uiteindelijke fotoshoot. Het waait en hard ook, maar zeewind en het Zeeuwse licht zijn onderdeel van het concept vandaag. Heel mooi dit, super. Ja, wat hebben we? We hebben een kerncentrale hebben we ook hier. We hebben een hoop industrie in Vlissingen-Oost. Wat hebben we nog meer? Ja, we hebben een hoop dingen waar we iets mee kunnen doen en waar we een gezicht aan kunnen geven. Deze bolus-fotosessie is een idee van model Gabi en Rem van der Bos zelf. In september komt er een tentoonstelling en mag het publiek het nieuwe Zeeuwse meisje kiezen. En wie zelf nog een goed idee heeft, kan zich nog aanmelden. Ik sta voor alle ideeën open en hoe origineler, hoe beter. Nou, heerlijk. Ik neem er zelf ook eentje, denk ik.